Als je nou ooit als astronaut naar een zwart gat toe zou vliegen, en dan is het verschil in zwaartekracht tussen je hoofd en je voeten zo groot dat je het als een slier spaghetti het zwarte gat invliegt. Het heet zelfs officieel spaghettification. Wat gebeurt er met je als je een zwart gat in wordt gezogen? De Universiteit van Nederland presenteert sterrenkundige professor Dr. Ralf Weijers. Een zwart gat is eigenlijk heel eenvoudig en kort gezegd een scheur in de ruimtetijd. Nou, daar heeft u wat aan. Om echt te begrijpen wat een zwart gat nu eigenlijk is, moet ik even een stapje terug doen en u iets uitleggen over wat zwaartekracht is en hoe dingen bewegen in de zwaartekracht. Dat is voor het eerst eigenlijk goed ontdekt door Newton. En Newton beschreef het als volgt. Die zei, kijk, je hebt een heelal en dat is een ruimte. En hij beschouwde die ruimte als een soort van vast decor, een toneel waarop de natuurkunde zich afspeelt. En laten we dit biljart nou eens even als de ruimte nemen. En op dat biljart kun je massa's leggen. Daar kunnen dingen zijn, die zijn op het biljart. En ze kunnen ook bewegen op dat biljart. En dat gaat natuurlijk heel goed. En wat je dan ziet als dingen bewegen, en dat is ook de wetten, een van de wetten die Newton vindt. Dingen bewegen onveranderlijk totdat er een kracht op werkt. En als er een kracht op werkt, dan verandert de beweging. Dat zijn wij op aarde niet helemaal gewend. Wij denken dat je in een auto het gaspedaal ingedrukt moet houden om te zorgen dat de auto een snelheid houdt. Dat is natuurlijk ook zo. Maar dat komt omdat er, als je het gaspedaal loslaat, niet geen krachten meer op de auto werken, maar dat er alleen nog maar tegenkrachten werken. Er is wrijving op de wielen, er is wrijving van de lucht. Dat houdt de auto tegen, dat remt hem af. Als je een auto in de ruimte hebt, oftewel een ruimteschip, in het luchtledigen van de ruimte, dat heeft geen motor nodig. Als dat één keer zijn snelheid heeft, blijft het altijd bewegen. Dat waren de bewegingswetten zoals Newton ze opschreef. En toen ging Newton kijken naar vallende appels. Hè, het beroemde verhaal, hij sliep onder een appelboom en er viel een appel op zijn hoofd. Of dat waar is, dat weten we natuurlijk niet. Alhoewel er bij Trinity College in Cambridge een appelboom staat waarvan stug beweerd wordt dat dat de appelboom was. Maar goed. Newton zei, kijk, de wetten van de natuur zijn overal in het heelal hetzelfde. Dus dezelfde kracht die de appel naar de aarde doet vallen en die zorgt dat ik niet van de aarde wegzweef, die zorgt er ook voor dat de maan om de aarde blijft draaien en dat de aarde om de zon draait. En dat noemen we zwaartekracht. Maar Newton had natuurlijk gezegd, dingen veranderen niet van beweging tenzij er een kracht op werkt. En hij snapte niet hoe dat moest, want als je kijkt naar het biljart van de ballen die in de ruimte bewegen, als ze niet tegengehouden worden, bewegen ze gewoon door. Alleen als ze tegen de rand botsen of als ze tegen een andere massa botsen, dan veranderen ze van richting, dan verandert de beweging. En Newton zei van ja, bewegen in een cirkel, dat is ook veranderen van beweging, want eerst beweeg je die kant op en dan die kant op en dan die kant op. Dus dan moet een kracht zijn, maar hoe werkt dat? Want er zit geen touw tussen de maan en de aarde en er komt geen handje uit de aarde dat de maan vasttrekt. Hoe werkt dat? Een kracht op afstand door het vacuüm. Dat snapte hij niet. Dus hij zei het heel voorzichtig. Hij zei, het is alsof er een zwaartekracht werkt tussen alle massa's. Ik zei net, de aarde trekt aan die appel. En de vraag is nou, kan ik die appel ook van de aarde weg laten gaan? Als ik hem nou maar heel hard omhoog schop, wat dan? Nou ja, u weet dat wel, hè? Hoe hard je een appel ook probeert te gooien, je krijgt hem niet van de aarde af. Maar ja, hoe harder je gooit wel, hoe hoger die komt. En daar is een eind aan, want u weet dat raketten van de aarde af kunnen komen. Als je iets maar hard genoeg wegschiet, met een hoog genoeg snelheid, dan vliegt het weg. Nou, op het volgende plaatje illustreer ik dat even. Dat noemen we de ontsnappingssnelheid. Als je een kogel uit een kanon schiet, en je schiet hem gewoon horizontaal weg, dan landt hij een eindje verder op de grond, want hij wordt naar de aarde toegetrokken.
Als je de kogel wat harder wegschiet, landt hij steeds verder weg. Steeds harder, steeds verder. Nou, op een gegeven moment landt hij niet meer. Want dan geef je hem precies de goede snelheid, zodat hij in een cirkelbaantje rond de aarde gaat draaien. Dus dan valt hij steeds wel, maar hij valt om de aarde heen, want hij beweegt ook steeds rechtdoor. En als je dan maar lang genoeg wacht, dan komt het kanonskogel van achter weer je kanon in. Dus moet je even oppassen. Nou, dat gebeurt bij een snelheid van ongeveer 7 kilometer per seconde, 7,5 kilometer per seconde. Als je nog harder schiet, ruim 11 kilometer per seconde, dan vliegt de kogel weg en komt nooit meer terug. Dat noemen we de ontsnappingssnelheid. Dus de ontsnappingssnelheid voor een raket vanaf de aarde is 11 kilometer per seconde. Om dat even in context te zetten van de kilometer tellen van uw auto, dat is 40.000 kilometer per uur. U snapt nu waarom raketten duur zijn. Goed. Nou, toen dat allemaal uitgevonden was, was er al een Franse wetenschapper, Laplace, en ook een paar andere tijdgenoten, die zeiden, hé, maar als het licht nou een bepaalde snelheid had, en dat wisten ze al uit sterrenkundige metingen van de maantjes van Jupiter een tijdje daarvoor, als licht nou zo'n snelheid heeft van 300.000 kilometer per seconde, zouden er dan dingen bestaan waarvan de zwaartekracht zo sterk is dat het licht er niet meer uit kan ontsnappen. En Laplace zei, nou misschien bestaan die wel en dat is dan een zwart gat, want dat is een ding dat je niet kunt zien, want er kan geen licht vanaf komen. Nou, dan komt Einstein. En Einstein voegt er een heel belangrijk ding aan terug. Eén extra natuurwet. Er is geen snelheid hoger dan de lichtsnelheid. Dus de lichtsnelheid is niet alleen een hele hoge snelheid, het is de allerhoogste snelheid die iets kan bereiken. Maar goed, dan is een zwart gat dus nog een bijzonderder ding, want dan is het niet alleen zo dat er geen licht uit kan, dan is het ook zo dat er helemaal niets uit kan. Dus aan een zwart gat kan niets ontsnappen. Een soort van de perfecte gevangenis. Nou, toen begon Einstein nog eens wat verder na te denken, want ook Einstein vond die zwaartekracht van Newton wel heel raar. Hè? Hoe kun je nou krachten op afstand hebben? En Einstein zei, weet je wat er niet klopt? Wat er niet klopt is dat het idee dat ruimte en tijd vaste dingen zijn, die altijd en overal hetzelfde zijn. Hij zei, ruimte en tijd kun je veranderen door dingen in de ruimtetijd te zetten. En dat is misschien een beetje vreemd, dus misschien moet ik dat toch even iets beter uitleggen. Ik ga er gewoon even een ander biljart bij pakken. Dit is het biljart van Newton, een onveranderlijke ruimte met een onveranderlijke tijd erbij. Het biljart van Einstein, dat ziet er anders uit. Het biljart van Einstein heeft een ruimte die van vorm kan veranderen. Een ruimte zelf die kan krommen. Nou, wat gebeurt er dan als ik een massa in die ruimte leg? Dan komt er een deuk in die ruimte. Dan raakt de ruimte zelf gekromd. Dat is erg moeilijk om je voor te stellen. Dat snap ik wel, vandaar dat ik deze analogie gebruik. Nou ja, als de ruimte krom is, dan krijg je vanzelf zoiets als een kracht op afstand. Want als ik nou in deze ruimte een bal laat rollen, dan rolt hij helemaal niet meer rechtdoor. Dan rolt hij in een kring rondom die massa heen. Dus gekromde ruimte buigt massa's af. Dus de algemene relativiteitstheorie van Einstein kun je heel eenvoudig samenvatten. Massa's krommen de ruimte. Gekromde ruimte laat objecten in kromme banen bewegen. En dus er is helemaal geen kracht op afstand. De aarde beweegt niet om de zon, omdat de zon aan de aarde trekt. De aarde beweegt rondom de zon, omdat de zon de ruimte in haar omgeving krom maakt. En de aarde denkt dat ze rechtdoor beweegt in haar baan, maar omdat ze rechtdoor beweegt door een gekromde ruimte, beweegt ze in een cirkel. Zo werkt dat. Zo werkt de theorie van Einstein. Nou, als dat waar is, dan kun je nog een belangrijke voorspelling doen die heel onverwachts was. Einstein zei, als dit nu allemaal klopt, dan beweegt alles dat door de ruimte beweegt in een kromme lijn, niet alleen massa's,
maar ook het licht zelf. Dus dan gaat het licht niet rechtdoor langs de zon, maar dan gaat het licht ook een beetje gekromd langs de zon. En dat kun je nameten. Het is heel beroemd nagemeten bij een zonsverduistering met sterretjes vlak na de zon in 1919, vlak nadat Einstein zijn relativiteitstheorie had uitgevonden. Maar je kunt het veel mooier zien aan dit plaatje. Dit is een beetje een ingewikkeld plaatje, dus ik moet even uitleggen wat er aan de hand is. Wat u hier ziet, is een hele grote groep van melkwegstelsels, waar heel veel massa in zit, die vrij dichtbij staat. En verder weg achter deze groep melkwegstelsels staan nog andere melkwegstelsels. Dus als je het in 3D ziet, is hier dat groepje melkwegstelsels, daarachter staat een ander melkwegstelsel en hier staat de aarde. Nou, omdat het licht vanwege die massa in een kromme baan kan bewegen, kan het licht op verschillende manieren door die cluster van melkwegstelsels heen naar ons toe. Dus het licht van dit verre melkwegstelsels kan hier langs om naar ons toe komen, maar ook langs de andere kant om. En als natuurlijk het licht van hier aankomt, dan denken wij dat dat melkwegstelsel daar staat. En als dit licht van die kant aankomt, denken we dat dat melkwegstelsel daar staat. Dus deze vreemde kromme lijntjes die u hier ziet, dat zijn beeldjes van melkwegstelsels die ver weg staan. En sterker nog, deze, deze en deze zijn allemaal beeldjes van hetzelfde melkwegstelsel. Dus je ziet hetzelfde melkwegstelsel 3 keer door zo'n rare lens van de zwaartekracht. Dat noemen we ook een gravitatielens. En met behulp van het gravitatielenseffect kun je uitvogelen hoeveel massa er in die cluster van melkwegstelsels zit. Want het hangt van die massa af. Dus je kunt aan dit plaatje meteen zien dat die hele rare theorie van Einstein met die kromme ruimte, die je je maar nauwelijks kunt voorstellen, dat die echt klopt. Nou, wat gebeurt er nou in een zwart gat? In een zwart gat wordt die kromming van de ruimte zo sterk, wordt als het ware deze massa die je erin zet zo groot, dat de ruimte gewoon scheurt, dat er echt een gat op in komt, een oneindig diepe put. En omdat de put oneindig diep is, kan er niks meer uit. Dat is er aan de hand bij een zwart gat. Als je nou ooit als astronaut naar een zwart gat toe zou vliegen, dan gebeuren er allerlei bizarre en ik mag ook wel zeggen enigszins onplezierige dingen. U weet ongetwijfeld van getijdenkrachten. De maan veroorzaakt getijden op aarde en dat komt omdat de zwaartekracht van de maan niet overal even sterk is. Het punt van de aarde dat het dichtste bij de maan is, heeft meer zwaartekracht dan het stuk van de aarde dat het verste van de maan af is. Dicht bij zo'n zwart gat krijg je dat ook. Alleen dan is het verschil in zwaartekracht tussen je hoofd en je voeten zo groot dat je als een sliert spaghetti het zwarte gat invliegt in plaats van nog intact. Dus het heet zelfs officieel spaghettification. En dat is wat er met je gebeurt. Oftewel, je zult nooit merken dat je het zwarte gat aan ingaat, want je bent al dood voor die tijd. Wat nog veel meer bizar is, trouwens, is dat het is niet alleen de ruimte die gekromd is in de buurt van een zwart gat, ook de tijd is gekromd. Nou, kromme tijd, wat moet je je daarbij voorstellen? Nou, wat je je daarbij moet voorstellen, is dat klokken met een andere snelheid lopen wanneer ze heel dicht bij een zwart gat zijn. En als je van afstand naar een zwart gat kijkt, dan zie je een klok die vlak bij het zwarte gat is, steeds langzamer lopen. En dat levert nog iets veel meer bizars op. Stel, die astronaut die het zwarte gat invliegt, draagt een klok mee. Wat de astronaut merkt, is dat hij in een eindige tijd het zwarte gat in verdwijnt. Misschien in stukjes, maar hij verdwijnt erin. Wat je vanaf heel ver ziet, is dat naarmate de astronaut dichter bij het zwarte gat komt, gaat zijn klok steeds langzamer lopen en de tijd begint oneindig lang te duren. Dus wij zien de astronaut nooit in het zwarte gat verdwijnen. Voor ons blijft hij er altijd net buiten hangen. Dat is een heel merkwaardig effect. Dus wat wij zien van veraf is heel iets anders dan wat de astronaut zelf ervaart, omdat vlak bij het zwarte gat de tijd stilstaat. Dus als u een plaatje wil hebben bij een zwart gat,
is eigenlijk dit plaatje nog het beste. Het is een soort van oneindig diepe kuil in de ruimte. Dat is een zwart gat. Als het bestaat. De volgende vraag is natuurlijk, Einstein zegt dat zwaartegaten kunnen bestaan. Laplace had het ook al gezegd. Maar is dat nou echt zo? Daarover gaat het volgende blok.